Lieve kijkers van TV Oranje, misschien kunnen we het wel verklappen. Nadat ons duet De Nacht is mijn leven en Zwarte Zigeuner zijn we opnieuw de studio ingegaan om een nieuw duet op te nemen. Ja. En het is eigenlijk een heel leuk duet geworden, Henny, hè? Ja. Het zit wel erg vastgeplakt aan iemand anders. Maar wij hebben toch geprobeerd een eigen ding ervan te maken. En het liedje heet Malle Babbe. We zijn op zoek naar een Malle Babbe. Dus mocht u weer interesse hebben. Nou, we hadden eerst Kobus natuurlijk. Kobus, onze violist, die wou graag Malle Babbe. Maar ja, Kobus die lijkt natuurlijk niet op Malle Babbe. Dus we zijn echt op zoek naar een Malle Babbe. Ja, maar het gaat ook om een voor de videoclip. lekkere kont. Ja, dus een blond en een lekkere kont. Al dat soort dingen komen voor in dat nummer. Nou, iedereen kent het nummer natuurlijk wel. Hij is weer een beetje in de stijl van Henny Thijssen gemaakt. Dus er zit wat vioolmuziek bij. Het is een lekker nummertje geworden. We hebben hem opgenomen in de studio. En ik moet eerlijk zeggen, het klinkt weer als een klokje. Ja, Koos die was ook heel enthousiast. Koos was heel enthousiast, ja. Dus we zijn op zoek naar een Malle Babbe. Ben jij die Malle Babbe met een lekkere kont en blond? Ja, of niet, Henny? Mail dan even naar info@hennythijssen.nl of naar info@henryvervelzen.nl.